dit instrumentje, dat is een tin whistle, en daar beginnen alle schoolkinderen in Ierland hun muzikale carrière mee. In Nederland zitten de schoolkinderen ook van die blokfluiten te piepen, maar in Ierland piepen ze ook heel veel tin whistles en het is veel makkelijker, want kijk, er zitten alleen maar gaatjes aan de voorkant. En het is nog goedkoper ook. Ik zal een Ierse traditionele slow air spelen. Ik zei net al, Ierse muziek tegenwoordig is of heel langzaam of heel snel. Er zit niks tussen. En zo is het hele land ook een beetje. Dit nummer heet Shefamu Wurla. En voor degenen onder jullie die geen cursus middelbaar Keltisch gevolgd hebben, dat betekent The Reason of My Sorrow. En daar hoort een gedicht bij. Ik zal er een paar regels van geven, dan hebben jullie een idee van waar die melodie over gaat. It is the reason of my sorrow that I'm forbidden to visit the lonely glen where my loved one lives. I'd find butter and cream there and honey. And even in autumn there are blossoms on the trees. No north wind blows there. They have harbor and shelter there for every boat that sails. There are good things to spare there. You can live without care there if you're at peace with the love of your heart.